Het helemaal mis. Daar in het uitvak wordt met vuurwerk smieten, dan komen gym-supporters erbij. Hoe was dat al je beleven? Nou ja, ik kom zelf ook in. Ik gooi vuurwerk bij de band zitten. Hè. Dat ken het. En ja, dan wist wat er gebeurt. Dat wist. Hè. Vorig jaar ben ze opwachten, onderwijs en de ramen ingooid van de bussen. Ja, en nou dit. De Cambuur-fans binnen toen opwachten door de ADO-fans. Toen ze kreeg bij het stadion waar wie binnen de ruten van de bussen van de Cambuur-fans toen niet smieten. Ja, op een sneldik. Hè. Dus dat is weer hartstikke gevaarlijk. En nou dit, we zijn per gekken. Ja, want die club is een hartstikke mooie club, man. En leuke mensen, leuke spelers, een goede trainer. Ja, hij is gewoon echt zonde. Zonde. Lijkt het een sluier oersan via de prachtige voetbaljoen? Jawel. Ja, de hele show van de overwinning is er al. Hè. We zien maar lang aan het bier zitten. En daar had ze nog net eerst zin aan.